Jonge dame. Kijk maar plastic leven. Dat zeg ik niet. Ja. Nee, de meeste op een side draaien. Even draaien en op een side. Nee, nog een keer. Ja, zo. Het is een bijzondere dag voor jou, Joert. Ja, het is het einde Latijn hier al, hè? Dus ja, we sluiten een periode af. En hoe lang ga je hier dan werken? Dan heb ik bij het bedrijf 36 en heel hier. Dus in 15 december 1980 ben je begonnen. Ja, En maar wat voor gevoel zit er jou hier dan, Joert? nou, het is wel een beetje vreemd natuurlijk. Hè? Het is sluizenperiode af. En ja, de rust die zal komen, dus de druk een beetje voor. Mooi Bart. Zet er nog. Zeker, zeker. We zetten even terug, hè? Dank je wel, kerel. Wij hebben altijd hele goede sociale contacten. Schön. Hè? Maar kijk zijn. Ja. Dat is altijd geweldig. Ja. Hier een hele fijne bal had ik. Ja, geweldig. Ik mijn zin wel eens even heen. Oh Jaap in er, maar die kijkt er even. Dus dan wacht ik mijn zin van Jaap er hier. We gaan zo met die naar kijken en dan hoor kijken. Hoor net. Hoi. Je moet heel Ja, weg. Tina en ik gingen ook nog wat van jou. Hangen. Ik denk dat het wel in goede smaak valt. Zeker. Maar wel even. alleen wat niet aan. Nou, dat is echt net leven, Ik ja. weet net hoe de rest... Oh, Hoop dat het. Daar kom je in bod, hoor. ja, zeker. Nog wel. Dat waardeer ik. Ja, ja. Ja. Groepsknuffel. Een groepsknuffel. Een stukje invulling, een stukje ja, met mensen omgaan en de contacten die ze met de mensen hebben. En dat hebben we er altijd heel goed in. Ja, daar gingen we net over. Ik wil eens gewoon praten, maar ik wil eens een keer een heel... Maar ik wil eens een geestelijk praatje. In wat Oringen hebben we dus echt hier, want het viel zich wel een beetje maatschappelijk werken. Heel lief en leed hebben je gedeeld. Dus echt wel heel mooi. Maar ja, dat krijg je hier al die en dan krijg je een bon met de klant. Ja, ik zeker. Ik wil het heel bot missen. En dan krijg je weer het verhaal, die relatie die je al bouwt hast in die heren. En dat stukje vertrouwen, nou ja, dat zult wel overzwijgen. En dat is hoe dat trouwens nu pakt. Maar ja, ze weten mij wel te vinden, ja. Dus ik, wat dat ingeet, maar ik ben er niet zwaar. Maar dan moet je over België. Ze maken mij altijd bellen. Ik sta altijd voor iedereen klaar. En niet mogelijk, hè?